beetje op wat rustiger wijken. Goeiedag al, ja, dit is de eerste rit hier, maar je hoort een update. Valt niet meer op. Dus mijn lied hint niet aan. Voor de meesten die het al overlet had, die zullen het dadelijk al zien. Maar voor de meesten die het nog net zien had, ik jou je een hint. Precies, ik had de camera op de helm. Dat had ik niet in, want ik vind hoe het algemeen toch het oerzicht van een helmcamera vind ik beter dan de meesten die hun vlogs opnemen vanuit stuur. Voor de meesten, ik weet niet of het op deze camera te zien is, maar als je het joggen dan kan je zien dat mijn camera eerst altijd ziet. Je ziet namelijk daar op de stuur. En ja, ik vind toch het beeld wat eruit komt, dat de beeldkwaliteit aan zich, daar is niks mis mee. Maar ik vind toch, het is eigenlijk een beetje te statig alweer. De motorrijder, dat is hartstikke dynamisch, altijd ben je ondergaan. Ja, je saai rijden willen maar in de auto zitten gaan en daarom, ja, vind ik het wat dat betreft wel mooier op de helm. Ik had er altijd een hekel aan om de camera op de helm te monteren. Ja, had ik een hekel aan, ik koep geen hekel aan, omdat ik het nooit probeerd hier. Maar het lijkt me altijd zo dat als je hogere snelheden rijden, dat de camera er dan voor zorgt dat het de volle weerstand aan de helm heeft. En dat als gevolg heeft van de helm een beetje begon te lukken aan de kant van de camera ziet. Dan had ik al een heel zetelin, had ik een Sena in de helm gebouwd. En van de Sena had ik een les. En die zit ik aan de helm vast. En nog wie ik les met mijn maat bij de Mediamarkt. En daar hingen ze de mounts voor mijn action cam, namelijk een Sony HDR AS1202. Hier die een aanbieding voor 25 voor 20 euro. Van 25 voor 20. 4 euro kwartjes. Goed, nou is dat net het grootste verschil, maar ja, ik dacht, ik had ze hier in de hand, het lijkt me wel wat, en ik kreeg de hand, zo, het lijkt me wel wat, dus het probeer je wel weer, ik heb me er voor die prijs geen bult ontvallen, dus ja, zo zijn en zo die, en dus ik had die rommel gekocht, en ik had de mount op de helm vastgeplakt en ik had daar nou de camera aan. En ik ga al een testritje maken en die ga ik heel stiekem net uploaden op mijn YouTube. Want ik weet gewoon eens keer naar hoe het eruit zag en ik moest nog even wat bejaardje met hoe heus dat ik de camera aan moest en. Dus daar had ik niks, die had ik net upload, maar ik ben wel heel tevreden met het resultaat. En ik heb het nog een serieuze snelheid. Dus wat ik zeg, ik weet toch wel leerd verrast. Boven mijn verwachting. Dat ik had nou de naar de kapper dan, want ik heb vreselijk lang hier. Nou ja, valt wel wat aan, maar van mijn kant ga ik wel vrij lang hier. Dat ik denk ik neem even een update op. Voor de meesten die echt goed opletten, die merken dat ik nog praat tegen te drinken. Ja goed, dat komt omdat ik wist gewoon hoe ik geluid met de Sena opnemen mag. Dus de hele opzet van het speeltje wordt nou, ik neem een vlog, neem de vlogs op zodat je hem zo van mijn wend winnen. Alleen nou mij een betere zicht. Je kan mij zien in de bochten, je hebt gewoon in het algemeen een beter overzicht. Ik ken het verkeer van commentaar voorzien. Kan leuk wezen, kan net leuk wezen. Persoonlijk denk ik dat ik net heel veel op praat, maar het is een beetje afhankelijk van wat er tijdens de situatie al hier gebeurt, wat er tijdens het ritme al hier gebeurt. Dus ja, ik denk ik probeer je dat een keer, dus ik ga een keer een testfilmpje zou maken. En nou dat bevalt me wel goed. Verder, dat wie eigenlijk wat ik nou verloren had ten opzichte van wat je nog op event wien. Nou, de plan van dit jaar. De plan voor Frieske Ritter 2018. Ze zijn als volgt. Ik ga nou een opzet van hoe ik mijn filmpjes onklaaien wil. Ik ga een opzet van hoe ik mijn
een kanaal omklaaien wil. Ik weet wat voor filmpjes ik opnemen wil. En ik in het begin zo gewoon verder zat je dat al van gewend binnen, alleen nog nou in een opzet die het voor mij persoonlijk heel goed werkt. Dus verder, het waar is natuurlijk op het moment kut. Het is net het seizoen, net het goede seizoen. Het is namelijk winter. Voor de duidelijkheid, het is nu op dit moment 4 graden en zou je hem schenken en een liedje mistig. Maar mijn plan is om in de zomer mijn random route die je wel zo vier. In ieder geval in de zomer een paar mooie stukjes Friesland zien te letten. Ik heb een paar mooie routes geleerd. Ik ben vanaf het plan om die routes samen met mijn maat te gaan rijden. En dat neem ik dan op en dat knip ik in stukjes en dat upload ik dan gewoon naar mijn kanaal daar. Zat hij hem dat al van mijn wend binnen. Verder ben ik dan van plan, als ik nou de format haal, om het zo maar te zeggen, van ook die filmpjes in maanden zetten wil ik hier werken om het kweken van wat bekendheid. Ik zal in de toekomst een Facebookpagina gaan hebben en misschien ter zijn de tijd een Twitterpagina. Ik ben zelf net zo'n groot fan van Twitter, maar er zijn meesten die het broeken en verder zullen er net heel veel op plaats worden eigenlijk alleen maar dat er een nieuw filmpje op mijn YouTube staat. Goed, verder, als ik een format heb van mijn filmpjes en wat bekendheid kweken wil ik zien of ik een beetje, of ik wat om mijn branding doen kan. Ik wil eigenlijk een beetje, channel art creëren. Nou ja, dat wil ik net creëren, dat laat ik dan creëren. En ik heb mijn connecties wel in de ontwerpwereld, dus dat zou op zich net zo'n groot probleem zijn. Maar in ieder geval heb ik mijn connecties wel, dus ik wil dan proberen om wat aan mijn branding te doen, om een logo mij te letten en om misschien een omslagfoto mij te letten. En verder ben ik dan van plan. En ik weet net of het me lukken gaat, omdat mijn leven op dit moment een beetje overhoop leidt. Nou ja, nou showen we natuurlijk je net een GTS heeft, maar een Friese ridder die zijn motorfilmpjes op internet zet. Dus de drama, die zul ik je besparen. En wat zei ik? Maar ja, de drama die zul ik je besparen. Ja, moest hij niet helpen, want ik heb me te regen gehaast. De drama die zul ik je besparen. Waar wie ik in mijn verhaal? Ik hier door drama. Oh ja, ik zoek een ritmeidje mijn maat Peter, mij zien huilen naar je toe 100 GS. Die is ik te zien in mijn introductiefilmpje. Een hele mooie GS trouwens. Ik had er nog net op rijden. Dat werkt niet heel, want als ik een kapot meidje, dan ben ik failliet. In ieder geval, ik weet net dat hij terugkeert. We hadden een plan om eventueel naar Duitsland of naar Oostenrijk te gaan. En die rit wil ik dan natuurlijk ik opnemen. En ik had dan niet de verwachting dat als dat terugkeert, dat er heel mooi beeldmateriaal uitkomt. Dus als je daar benijd naar binnen, dan zoek ze vooral shit. De reden dat ik het net weet of het teruggaan kan, is omdat mijn leven op dit moment een beetje overhoop alweer. Wat grote verhoring en alles, maar ja, dat zit je besparen, want we zullen je een Friese ridder met zijn motorvlogs en net een GTS. Dus, maar in ieder geval, het kan wel dat het net terugkeert omdat ik op korte termijn werkziekje had. En daarom misschien de vakantie van 2018 net terugkeert in december. Maar het zou zijn, de plannen binnen er. Als het net lukt, dit hier, scoort het simpelweg niet hier op. Goed. Dan, ik denk dat het voor nou weer.
samenvattend. Ik neem nou op via de helm. Ik neem filmmateriaal op via de helmcam. Ik neem het bloed op via de Sena en de Olympus recorder die ik hier achter op eigen had. De plan voor 2018 wat uitbreiding van mijn kanaal betreft ik ga nog mijn format. Dus ik kan nou beginnen aan het kweken van een beetje bekendheid. Van Zimmer wil ik een mooie rit naar Boetplan in de wand, dat neem ik dan op. Dat plak ik in stikjes en dat post ik stadium dat van mijn vent binnen. En verder geef ik gewoon verder stadium dat al van mijn vent binnen. Goed, dat weer mijn verhaal. Ik zal meten dat ik naar de kapper kom, want ik zie dat ik al te laat ben. Dus ik zal de spoor niet aan. Mijn route ben je al bekend. Maar in ieder geval, dat is mijn verhaal en tot de volgende keer. Ah, fuck. Ik zou me dan zoekerballen helden, maar... Kijk je in koffers op de telefoon, kijk je in koffers op de motor. Koffer of geen koffer. Die zoekerballen die je hebt mij, goddomme.